duna duna. Baka we duna duna. Mama duna. Mama duna. Kangwa zaki duna duna. Baka we duna duna. Maluma ding ding ding. Maluma nani alamade. Maluma ding ding ding. Maluma nani alamade. Maluma bofo yejana. Maluma kapasi yejana. Maluma tagu yejana. Maluma tiki yejana. Maluma ding ding ding. Maluma nani alamade. Maluma kapasi yejana. Maluma pachila yejana. Maluma pingo yejana. Maluma tagu yejana. Maluma kapasi yejana. Maluma ding ding ding. Maluma nani alamade. Maluma bofo yejana. Maluma kapasi yejana. Maluma ding ding ding. Maluma mama ye duna mama ye duna kambo taki ye bakawe duna ye mama ye duna mama ye duna kambo taki ye bakawe duna ye mama ye duna mama ye duna kambo taki ye bakawe duna ye mama ye duna mama ye duna kambo taki ye bakawe duna ye mama ye duna mama ye duna kambo taki ye bakawe duna ye mama ye duna mama ye duna kambo taki ye bakawe duna ye maluma ding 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 maluma nangala made matabu ye jana maluma boko ye jana ding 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 maluma aisa shi maluma upabaka maluma waibuya maluma akizi maluma kapefike maluma kaukuli maluma waibokisa maluma nangala made ding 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 maluma tiki ye jana maluma kwata ye jana ding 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 maluma nangala made ding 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 maluma awama na awama ashikina shicho amatina macho saki papa lobi papa shiki papa aisa na aisa atamina tanjo papa we tante Aisa na Aisa tante Achi. Jammer genoeg smalipa lo mooi poko abakagi ons Srana man Srana Uma. Mensen, goedenavond. Het is al bijna 6 uur. Het is al 6 uur. 6:06. Dankzij de natuur dat ik er ben. Moet even inkomen hoor. Want sapa rokai komoro hebi. En als je een aantal petten op hebt. En je hebt een paar verantwoordelijk zijn voor doet die oppo. Dan je long komen kwam in programma baka. Voor wat met desma ai oppo. Heel wat gebeurt. Gebeuren. Wat aantal zijn er gebeurd. Zijn er saire mensen. Voor de mensen. De wansa me pot zijn lazy. U moet lazy er. Omdat u lazy. Dan heb je een paar grappenmakers. Ook in het DNA. Ook die zeg volksvertegenwoordigers. Alles wat neemt die strefi. U moet lazy er. Want die sabi kan taki. Maar voor een lazy. Daarom ik actie want to lead of me. Dat vanaf Tamara dem kon leggen uit over het kiesstelsel. Want het gebeurt heel veel. Boven zij zelfs in het dongru. En ik vond ook taki. Dat volgens mij je chim sa musko ete. No sa apa boli bi Sranan. Want nu al vlucht iedereen weg. Maar dan voor wie gaan we Suriname laten als iedereen wegvlucht? Van een paar grappenmakers die ons land, mooi land, Schwiti Kondre, zit te vernietigen. En dan komen ze big talk geven op radiostations. En je hebt een journalist in actie waar de chocolade mars vraagt. Maar goed. Want de regering is, mensen, Suriname wordt binnenkort gered. Om arke een scenario jaren.
Nou een scenario. Mina sap even true. Mina sap even na fake sa miere. Contact zo. Maar men is bezig met een paar chaprahas die denken wat economie is. Want ze denken van, ach, als Telting het heeft gedaan, zalig. Als de ex-minister of de minister toen, zalig ook, Hildenberg het heeft gedaan, dan denkt de regering van de VAP dat dat ook gaat lukken. Maar ze vergeten dat dat niet zo werkt. Ane rokoso, regering. Maar laten we hopen dat het fake news is. In ons krijgt een matete oppo. De jeretak a koers naar 380 of 390 of fogolu. A euro naar 450 of 425. Nou een verkiezing scenario dat mij citeren mensen. De man denkt na zo'n herstel-economie. Maar laten we hopen dat het fake news is. Want we hier hebben een scenario. Maar if je export, je doet projecten sa etja dala inala. Want je denkt dat alleen goud en olie en een paar rommels dat jullie doen en hout, dat alles is. En zogenaamd dat we zakken, want we voeren go toe. Er gaat veel olie zijn. Nog steeds alleen maar zwevende verhalen. Jullie kennen al die zwevende verhalen die deze regering vertelt. Maar laten we goed opletten wat er gebeurt. En ik maak me met mijn team, laat me zeggen, Newara Wi team. En hoe merk op, welke partij of sma voor partij, hij dient een kiesstelsel in. Maar no wamang, Michi, en we hebben ook één gemaakt als Wi Sranan. Mino publiceren ete wat met suku, to DNA kandidaat zou kan dienen juno, lek Wi Sranan, lobbywerk. Want ik mag niet naar DNA gaan, dus je zoekt de man. Met zoekt toedre DNA ze kan dienen wet juno. Met dat kan bigi man. En inschrijf op proberen voordien de wet in. Sa unu lek Wi Sranan en Shasa. Weet u, we maken moeite mensen. Jullie hebben opgemerkt, op piste charasan voor mevrouw Esset Kong. Mevrouw Esset Logwa Star News. Kan was zo'n sensatieverhaal. Want ze is betrapt. Dat vertelt ze niet. En komt ze, nee, we hebben samen met het DNA en een paar mensen dit in elkaar gezet. Soso chucha. Mevrouw Esset. Ik weet niet als u kinderen hebt. Ik weet niet als u 3 paspoorten hebt. Als u Surinamer bent. Als u een hart voor Suriname hebt. Mino sabi. Maar alles maar apwa krananga wa yeye. If you apwa yeye. We go dinwa sa en. Alla de politiek partij. Maar unek communiceer na nga nazi Wi Sranan. Unek legde uit. Dat keren no. We gaan met zo'n wet. Dat we collect des maar fini uit. Per hof. Dat duidelijk. Van wet moest de en sadewani. Kan het wiki dismo pota. Sa we sen gwa DNA toe. Want we schrijven naar de DNA-voorzitter als Wi Sranan. Maar we krijgen nooit antwoord van deze gasten. Ook niet van de president. Ik weet niet wat hun probleem is. Zeker hebben ze een probleem met de Wi Sranan vereniging. Een politieke partij. Ik weet het niet. Je wordt van alle kanten geboycott.
Wanneer je de waarheid spreekt, president. Want je bent nu in Nederland, heb ik vernomen. Snap je? Maar wat we opmerken, mensen. Arki, men is zo gevaarlijk bezig. En de man informeert aan volk. De man taknang aan volk. De man legt uit, is er Nami, of na Japanese, of in Maron, of in Saramakans, of in Aukans. In heemse taal, Arawak, alles op taal. Maar we longen die wet in. Sa baka 5 jaar, 10 jaar. Dat was she, so chucha, wa aantal politiek partij is zeti. En zo lees je. En een politiek partij, als een topschrift nog op zo lees je. Zo erg is het. Zo is een topschrift nog sabi. Men longo dinen. Zo eigen belang. Zo belang die familie. Want ja, als we niet 12 plaatsen daar vasthouden, dan ga ik niet binnenkomen. Maar ik hoor koro niet toe, of niet keri voor. Utakik ba. One man, one vote. Uno wan trasani. Alles tegelijk. En als mada brokopondo, als me wan stemt op meneer Jan, of meneer Piet, want u loopt daar naar dat toch? Ja toch? Of, komt de kamera mooi, kan de wat kastelen? Meneer Guno kastelen, potesrevi. Dat was maar, Jumu wan stemt op meneer Guno kastelen. Dat moest maar stemt op. Maar Guno kastelen sap de katranga na Paramaribo. Want ik zie hem ook niet meer op de politieke podiums. Guno? Ja toch? Dat is maar Paramaribo lobbing, dat is stemt aan tapu. Dat was maar op na kusing na Komowena, dat hij nog maar stemt op na kusing. Want een man af Komowena, want hij moet daar zijn 8 plaatsen of 6 plaatsen, dan moeten ze daar op die. We willen dat niet. En ik heb het vaker gezegd, regering. U communiceert niet met de natie. You net tak na de Sranan people. Tamara was she soort wet you ordinen, soort wetsvoorstel aan regering ordinen. En dan ga ik verder erop, ja. Want unna zo eigen luku. Mensen, een juristenteam heeft bijna 3 weken hebben in elkaar gezet. Kijk die commissie van Moensi. Maanden zijn ze bezig. Kijk mevrouw Esset, maanden zijn ze bezig. En ik weet hoeveel geld ze hebben gehad. Wij gaan na maandag die van ons publiceren. En dan mogen jullie als Wi Sranan natie bepalen. Als we ons best hebben gedaan. Als we een voldoende krijgen. Als we een voldoende krijgen. En dan moet u ook allemaal vergelijken. Moet u allemaal ook vergelijken en gaan lezen. No onderschat asani. Want als jullie niet wakker worden, dan mag na kusing, Newara, nog een jaar hier praten. En jullie nemen niet op hoe net te king sa met taki. Dat je ching. Zij stukken naar universiteit nou. En aan abat ticket money voor go roko aan trakondre. Want je weet, iemand had het gezegd in het DNA. Ga kijken wat de prostitutie is. Dan praat ik over 3 jaar terug of 5 jaar terug. Zijn we vergeten. Ik wil de DNA-fractievoorzitter vragen. En jullie mogen zijn naam niet zetten en hem taggen. If I'm a rij
Gewoon per straat zijn. If a man rijdt door Tonnelaan. If a man rijdt ringweg. Go luku zeipsa. Dan wil ik zijn bek horen, ja. Sorry. Nu moet ik zijn bek horen, sorry. Al die mensen die grote bek hadden. Ja toch? Prostitutie. Kijk ja, Harwa 20 golo. Dat heeft geen waarde. Nu heeft je Harwa 100 golo, 200 golo. Aan haar waarde toe. Dat jullie klootzakken zijn. En het volk gewoon draineren. Alleen om aan macht te komen. Om een huis in Miami te kopen. Om gelden te storten in Panama. In Miami. Daar zijn jullie wel goed. Weet je, ik heb me gisteren afgevraagd. Want je weet de RR en de DR-leden. Ik daag een aantal DNA-leden uit. Wie zijn er Arki Samotaki? Dat if de man zijn mening aan vallen, wat aantal DNA-leden, zei blablabla, ik klaag heel ding in DNA. Ja, de president dit en de vicepresident dit en je weet dit. Maar dat is knap, dat je leg uit, leg wat lezen, je dan DNA-leden. En dan zei je dan, dienen jullie een wet in, een tussentijdse wet, voorstelwet, of van we Karasani, om de president voorlopig af te zetten en de vicepresident. Hoe die nou wet in nou? Ik daag jullie uit. Na de eerste keer aan een lukt, na de tweede keer aan een lukt, dat we gaan VVV. Met challenge nu. Ik wil zien welke DNA-lid een wetsvoorstel indient om tussentijds de president, de regering thuis te zetten. Want dan wil ik ook zien, want we hebben ongeveer 660 RR en 200 zoveel van mijn DR's. Laten we naar VVV gaan. Laten we naar VVV gaan. Laten we zien als deze president. En dan gaan ze wel tjoekoe betalen, ja. En die andere die geen jij hebben. Ze het geld nemen, ja. Dat hebben jullie direct gezien, mensen. Wie is er dan? Dat we Luko, de RR zijn ser uno, de DR zijn ser uno, de DNA-leden zijn ser uno. Met dag eruit. Kademi moest met een wetvoorstel gieten toe. Kademi takan de jurist of me. Dat laten we wetvoorstel maken om deze regering, de president, tussentijds af te zetten. En dat kan. 7 DNA-leden maar. 7 maar. En dan staat het duidelijk. Eerste lees je niet, tweede lees je niet, we gaan VVV. En dat dappen moshi. Smannen de verraders. Zot RR naar verrader. Zot DR naar verrader. Hebben ze dat goed? Mogen ze mee bepalen? Zijn zij de toekomst van Suriname? Wat doen ze voor die natie? Hoeveel mensen kennen die RR's? Hoeveel mensen kennen die DR's? Ga kijken. Ga mensen. Ik daag een aantal DNA-leden uit. En komen er nu met lulverhalen meer. Want mensen zijn moe. Een kilo eieren, 1,25. Kondenvloog, 80, 90. Bepaalde plaatsen 200 SRD een kilo eieren. Bepaalde plaatsen 90. Minister Economische Zaken. Waar zijn die mensen? Oh, die auto's worden gebruikt voor vrienden, hè? Er is geen controle meer. Er is geen controle meer. En dan zit jij constant te praten en te lullen
over zaken die helemaal niet belangrijk zijn. Minister. Hier nou. Met tegen. Ik heb ministers gezien hoor. Maar ik heb nooit zo'n minister nog gezien. Ik ben nog beledigd. Maar geloof me minister. Ik moet je niet naar je ministerschap ergens zien. Vraag aan een aantal ex-ministers wat ik met ze heb gedaan. Van mijn kleding uit. Accident. Je moet, dus als je shimmy, betree long tegen aan een minister morgen. Dat moeten jullie doen. Jullie denken dat ik die mensen die me uitdagen en zo. Vraag aan een paar aantal ex-ministers. Teme yagi de gwet, teme tegen de boek kesani. Sorry hoor. Smano sap me, no sap me. Ik heb een aantal volgers, ik heb gezet, want dat moet ik ook aan, want ik heb mijn volgers beloofd. Een volger vroeg me, wat is jullie jeugdbeleid? Ik wil de volgers en de personen die willen weten, onze jeugdbeleid. We starten volgende week met een programma voor de jeugd. En dan ga je precies volgen wat ons denken is over het jeugdbeleid. Over het denken van ondernemerschap. Over het denken van diaspora. Want deze regering had vol. Rutte is er niet meer. Dus ik wil weten wat voor diaspora. Weet je, hier rijden we met 50 auto's. Met hele kolonnen. Smijt kitak, ja, we gaan naar Nederland. Deze kadrape. Abakara vrouw schrijft naar Sasmayu. Nou, wie bent u? Oh, ja, ik ben president van Suriname. Oké. Zo erg is het met ons. Ja, no, Modi. Ja, no, Lula. Wat uitgelachen, jongen. Eigenlijk, zo is mijn actie betreft me nog tak niks. Maar ja. Dus ik wil de persoon die me hebben geappt, persoonlijk. Blijf volgen op Wi Sranan page. Ik ga het ook op mijn page sharen. Ik hou mijn dingen een beetje gescheiden. Dat hebben jullie ook een beetje opgemerkt. Wi Sranan is Wi Sranan. Ik praat ook namens Wi Sranan. Ik zal ook binnenkort verschijnen op Wi Sranan page. Maar dat het gaat sec om beleid en hoe we onze visie voor Suriname. Want je had ook een regering van diaspora. Maar ik denk dat er niet eens een 10 hectare is verkaveld voor diaspora. En zegt, kijk, jullie moeten hier huis bouwen hoor. We zetten water en ligt geen enkel beleid. Geen enkel beleid voor ondernemerschap. Minister EZ. Er wordt de hele dag grond gestolen door de minister van ROGB. Hard gestolen. Alles soort corrupte handelingen. Maar er is geen beleid voor ondernemers. Er is geen beleid voor die kleine huishoud. Dat moet mij zijn met de Ososani. Dat je verkavel aan grond. Je maakt een mooi gebouw voor 250 vierkante meter. Je maakt 50 voor de sani. De jure desnoods lek lanti. Je hebt je ondernemerschap. Niets is er. Niet eens een zone van ondernemerschap. Maar hier we praat gewoon met voorgrond. Niet eens een zone dat je ruimtelijke ordening gedachten op dit gebied. Wat een kleine ondernemersgebied. Waarbij je gewoon en in een gezin is maar wat bangi. Want jullie stelen zoveel. En ik weet het. Ik zie ook. Maar je mag niet alles plaatsen. Dat is door mijn advocaat gezegd. Anders word ik opgesloten weer. Want jullie houden van afsluiten. En de hele dag checken jullie me. De hele dag hacken jullie mijn Facebook. Weer ook gisteren geprobeerd. Want ik moet weg van Facebook. Ik mag geen fake nieuws brengen. Minister LVV, ook hetzelfde rommel. Alleen maar rommel op het ministerie. Alles wankelt daar op het ministerie. Nog 2 jaren. Dan wordt er netjes verteld. There will be a change. Binnen 2 jaren. Wat? Die fake news aan Gisonet, no? Die koers naar 4 en 380. Weer nog.
Eigenlijk over onderwijs, we want tak niks zitten. En dat is alleen maar rommel ook. Ik mag één ding weten hoor mensen. De man tak NPS no de na regeren. De man pour de popchi. Toch? Dat de man pot onder zee. Walotra popchi. Sa de na beleid voor NPS. Ineens de man de pie. Ik look voor de man de pie. De tak tak ip tune zo. Ze zijn even hard in die regering. Even hard. Dus laat niemand me komen vertellen dat NPS niet in de regering zit. Als jullie willen, mogen jullie dat geloven. Mogen jullie leider geloven. Mogen een paar mensen daar geloven. Maar geloof me, NPS'ers vertellen mezelf hoe corrupt een aantal NPS'ers zijn. En ze meewerken. Ja toch? Minister Sociale Zaken. Wanneer houdt het daar op? Wanneer komt de waarheid naar buiten? Wanneer gaat u dit dossier van die pater die daar minister was bekendmaken? Want als het van trek was, dan had u al lang die dossier gestuurd naar de PG, naar de Openbaar Ministerie. En wat denk je? Onopdekt dat meneer Volle. Men leest het onderzoekrapport van Trek naar een hoefdraad. Maar regering, Uchare. Minister Sociale Zaken. Wat je eigenlijk je moet met reclame. Jij hebt goed om reclame en marketing te doen. Ik weet niet als je het weet. Maar je moet even nagaan. De gelden die worden uitbetaald aan die zwakkeren. 1800 no? Of 1900. Aan welke zwakkeren wordt het betaald? Op welke rekeningen worden die gelden gestort? Dan kom je niet eens bij kinderbijslag. Minister, Sociale Zaken, gaat u onderzoeken wie die gasten zijn? Gaat u onderzoeken? Want het wordt flink gesjoemeld daar. Er wordt flink gesjoemeld daar. Wanneer ik daarmee go actie, wijzen jullie voor een argument, hoe zijn ik wat DNA alles? Dus masai kies de money. Hoe zijn alles go per money make over tap soort bankrekening nummer. Minister met dag je uit. Dat je she safe sadapet op het ministerie. De bestelbonnen. De lijst bestel. De konape. Ook hetzelfde geval bij Binnenlandse Zaken. Er wordt inkopen gedaan met staatsmiddelen. En het gaat naar een kantoor van iemand privé. Het gaat naar een huis van iemand privé. Anderen vliegen de wereld rond. Geven show in Miami. Ook gelden van Binnenlandse Zaken. Maar zogenaamd moeten ze zaken doen voor Binnenlandse Zaken. Minister Bronto. Er wordt zoveel geld daar geslacht. Maar u hebt geen geld voor ID-kaart. Mensen wachten al maanden voor ID-kaart. Voor mij jaren zelfs voor ID-kaart. Maar er is geen geld voor ID-kaart. Amoni van plastic kata una abi. Maar er worden wel de andere gelden betaald. Op rekeningen. Voor diensten die niet verricht zijn. Als het fake news is, kom de gemeenschap vertellen dat Nankusing, je vertelt rommel. Nankusing, je tak zo fake news. Dat hem kon tegen volgen. En misap dat media ja zo, jullie hebben ingepalmd. Daarom hebben jullie bepaalde mensen op
sleutelposities gezet om te stelen. Niet voor beleid. Niet voor die Sranamang en die Sranamuma. En weet je wat ik zo erg vind? Ik zal de naam niet noemen van de persoon. Was maar dit op schaal 5 ano? Kom doe ik even. 6. Mensen, omdat een man hij is geen billenlikker, de man liep man precies op Pascal. De fichama CV, if je dat diploma sa boy abi, trouwens hij bij diploma, en de man in schaal 11. Minister Bronto, ga zelf na wie die mannen zijn. Of die man Pertjal Hoer is, of die man ABAP is, die man koopt een diploma, die is in schaal 10, schaal 11, beleidsadviseur, hoofdbeleidsadviseur, al die vervloekte beleidsadviseurs, er is toch geen beleid gemaakt? Geen enkel ministerie. Jullie beleid is alleen maar stelen, en op Ching, man zijn roko, op Ching man sa moest doen alle de sandrape, wat u zei een slaaf. Schaal 6. Zo schaamteloos zijn jullie. Want mensen sturen alles voor me nu. Ze sturen voor me, maar ik moet ze ook beschermen. En de man zei, kom, hack me app. Mi hoop dat ik tjara sangi broto. Eerlijk tennis, mi sab dat ik gooi me app. Mi sabi. Mi hoop dat ik u download de sani, u tjara gi broto, soos mametaki, en omens mij zijn sangim kom. Zo erg is het op een aantal ministerie. Over RO wil ik helemaal niet praten. Dat is gewoon super schandalig. Super! Dan wat verwacht je als regering? Dadelijk heb je geen kader meer, want je staat met die domheads op die ministeries die jullie niet nemen. Die eigenlijk iets anders moeten gaan doen. Geschoold moeten worden, herschoold moeten worden. En niet om daar te zitten. In de ondernemerschap. Al die bedrijven nemen niet Cubanen of Venezuelanen. Dan vinden jullie dat erg? Wat kaders trekken weg? En jullie zien dat niet? Ik zal kijken hoeveel dat de van president weer heeft gekost. Maar academisch ziekenhuis heeft geen beddengoed. Academisch ziekenhuis moet met een liter pijnol alles schoonmaken. Huh? Maar er wordt gereisd. Mensen wachten maanden op operatie. Mensen hebben al betaald voor operatie. Maar er kunnen nog geen spullen komen. Ik heb 3 gevallen. Ik heb 3 gevallen toch? En dan zitten jullie alle ambassades geld te sturen. Die geen moer voor het land opbrengen. Alleen om show te geven. Om de wereld te wijzen dat we zoveel ambassadeurs hebben dat je volk en pina. Oli en oppo alade. Of ala wiki. En dan vind je dat de prijzen niet omhoog mogen gaan. De distributie wagi. Minister EZ. De rijdt op water, no? En hij rijdt naar smeerolie, naar diesel, naar benzine, no? Jullie weten niets van economie. Alleen maar lege CD's. 70%. Alleen maar lege CD's. Anderen geven de hele dag show op Facebook. Die weet geen moer van ruimtelijke ordening. Maar de hele dag geeft hij show. Hoe geweldig is hij daar? Die kan niet eens op 2 miljard gaan halen. Voor ruimtelijke ordening. Geld ligt daar. Maar nee, er wordt alleen maar tjoetja daar ook gedaan toch? Maar volg je, minister. Je dat mekis alle informatie.
Ja, dat ook pura money, maar hier nou, if we tekenen een contract, busy, is dat toch, goodschalig, dan, weet je, dan kunnen we dat doen, maar we gaan een stichting oprichten, dan gaat Canapé voorzitter worden, kunnen we die carbon daar halen, maar, nou, maar dat moet sabieren. Maar hier nog ook kan zitten morgen. Maar dan moet een rekening openmaken, moet een stichting maken. Dan ga ik je als minister toestemming geven. Dan maak je rekening open in Panama. Dan wordt het daar gestopt. Ministers! Jullie maken jezelf gewoon belachelijk. Een andere volger vroeg me weer. Wat is jullie verkiezingsprogramma? Me hoort dat al volgen je archief. Luister nou, volger Wi Sranan. Vanaf 75, misschien wel een verkiezingsprogramma. Je moet je eigenlijk afvragen. Een partij, een politieke partij, die komt met een verkiezingsprogramma, met allemaal mooie verhalen. Onderwijs gaan we zo richten. En onze zienswijze van financiën is zo. En als we minister E zet, gaan we de ondernemerschap. Niets is uitgekomen. Ja, we weer gezien toch? Vision 2030, Vision 2020, verkiezingsprogramma. Er is geen morgen gekomen van die verkiezingsprogramma's. Maar, ik weet niet of jullie dat hebben opgemerkt. Ik heb op een van mijn live gezegd. Minister Owei, die brengt niet daar zegt 600 zoveel miljoen. Ik heb het gezegd. Kan niet meer kosten dan $350 miljoen. En na 2 dagen zag je weer een staannieuws. 380 miljoen ongeveer. Nu zie ik weer, ja, adviesbureau, consultant. Hier nou. We weten allemaal, en we zijn geen koeien hoor, zij hoor kouteren. Wat nog kou? Minister Owei. Wat nog kou? Internationaal de mij lukuno. Van wij foro. Want jullie willen ook een legacy achterlaten. Een brug over Guyana. De Guyana man no wanu. Want minister LVV Laudek ba. Ze zien jullie als de grootste grappenmakers. We las aan money. Per onderwijs is saka. We las aan money. Per gezondheidszorg is saka. We las aan money. Per smai pina. Dat we voorop tjus 18 ook toe voor Esma. Wat mij tegen me laat. Tak na kusiyo. Isap sana probleem. Voor politicus. Voor Sranaman. Tak yera brada. Ama tak tere mano shi money. In de Libi. En ineens de man shi wan container money. Amai vergite pa. Amai vergite ma. Amai vergite brada. Amai vergite sa. Amai vergite. Amang sakang ep voor a money. Amang dati wan belangrijk jamang. En het is waar ja. Tere mas no shi money. De mai hor sosos masa boom. De chaprahas. Voor puur a money va kondre wang. En het is weer gebleken. Ga naar de ministers. Go look met auto de Abigba. Go look sta de Abigba. Nauwelijks 3 jaar. Ze hadden geen moord. Maar dezelfde president had gezegd, we gaan corruptie bestrijden. En we zouden alles naar de notaris, wat de minister had. En wat zijn minister is bij Abi. Ik ben een krowagi. Ik ben toe buitenvrouw. Ik registreer toch. Want ik kan je vrouw buitenvrouw. Ook toe money. Hoeveel auto's heb je? 1 auto. Oké. Hoeveel geld heb je? 25.000 SRD. Nood op de rekening. Go luku.
toelage ligt toelage. Maar dat de docenten, de leraressen, ik kom. Ze werken maar 5 uur of 6 uur. Wat is met mevrouw Manri gebeurd? Iedereen was aanvinden. Iedereen was aanvinden. Want we werken 5 uur, ze kunnen niet zoveel verdienen. Maar zijn het deze mensen die 's morgens moeten opstaan om jullie kinderen, ja toch, wat unopching en daarna betaald school. Unopching, ja toch, hij studeert in Holland. Unopching, hij studeert in België. Unopching, hij studeert in Amerika, Canada. Maar de chipot op chinja, samuskis boeleri, dat we kunnen doen armzalig. Want ze werken maar 5 uur. Jullie hebben geen clue hoe dat toe gaat. Wanneer ik dingen hier praat met een aantal leraressen, met een aantal docenten. Het is niet makkelijk hoe men dat zegt. Heb je klootzakken van bonden ook. Alleen maar klootzakken allemaal bij elkaar. Ik ben bezig met een aantal notarissen mensen. Want toen notarissen zijn, ik rotzooi toe. Notarissen actie nu. Wanneer je met me komt praten, kost je 250 SRD voor een half uurtje of een uurtje. En via je 250 SRD. Maar dat we vetti, voor tjeetje weg. En ik was ook daar. Mi happy toe. Dat ik morgen voor notaris moest komen. Nee, ja, notaris apensa. En acties maar 250 SRD, no. Ik ga tagangas maar. Informatie. Zo erg is het geworden. Notaris en actie. Aantal notaris de nieuwe euro. 500 euro voor NV. 380 euro voor stichtingen. Ook zo'n aantal dieven. Dat je vet voor extra notarissen. Wacht die. Als je de nieuwe wet zou worden in. Wacht die notarissen. Dat is beter in een vet voor potmoro notaris. Soms moet je dingen gewoon zo laten. Je vet ja volk, je vet ja nazi. Dat je een aantal, niet van de goede gesproken hoor. Je hebt een aantal notarissen die gewoon misbruik en rommel van alles maken. En dan mag je niet praten. Op je mij kon actie informatie, kon actie 52 SRD. Als man niet eens wat feiten te kolen, een paar bus kon actie. Zulke sakkas mensen hebben in het land niet hoor. We leven in Suriname. Ik ga kijken die wetsvoorstellen die ik ga vragen om ook voor die notarissen. Wacht die. Als we doen, dan gaan volk. Als we doen, dan gaan volk. Ik kan me echt soms boos maken met dit soort mensen, joh. Maak gewoon misbruik. Die denkt dat ik weer hoge hak. Je brede wiri. Die denkt dat ik valk ben, want ik ben jurist. Ik ben notaris. Ja? Met kira volk. Kira volk. Wacht die. Dus je de wetvoorstellen zijn koere notarissen. Dan zijn we met grap. En dan zijn we met rommel. Geloof me. Dan mag de notarisvereniging boos op me worden als dat ook werkt. Mensen, het was een korte live. Ik wil iedereen bedanken die me share. En je mag me altijd appen. Ik probeer weer zondag aanwezig te zijn. Tussentijds maak ik wat korte video's. Maar ik heb het een beetje druk. En ik ben bezig met een aantal zaken. Dus we hustle. Jullie kunnen me altijd appen. Mijn nummer is 860-3400. Staat ook op mijn Facebook page. En ik wil iedereen in het buitenland die me nu volgt. Over de hele wereld. Zou ik zeggen. Hey, vooral voor de mensen die me elke ochtend appen. Die me een kracht geven. Zeg, ga door, ga door, ga door. Want soms met al die corrupte dingen. Met al die corrupte handelingen. En als je elke dag zo documenten leest. Dan mag pot allemaal. Want ja, nee, dan. Het is, dat mag je niet zetten. Jongen, ik weet ik bafas aan dat toe.
Maar komt de dag dat ik alles ga zetten, ja. Er komt de dag. Kan hem nog de Wi Sranan. Maar misschien kan ze weer mee ede. Dan trafas de. Trafas de. Mensen, goedenavond. Ik wil iedereen bedanken die me shared en die me nu volgt. Ik zou zeggen, blijf sharen, blijf volgen. Ciao, ciao. Ik hoop dat de mensen die kritisch naar me kijken, mij verder begeleiden. En als ik iets verkeerds heb gezegd, je mag me altijd appen. Je mag me altijd een app sturen, ze een op takas zo. Je hoort rekenen aan dat. Ik apprecieer dat elke keer. Want van jullie moet ik leren, van Wi Sranan. Ik doe het voor jullie. Ik heb mijn leven al. Meluku van mijn chamilibi. Ja, mensen, ciao, ciao. Arriba.